gek van die buren. Het geklaag, ik wil het niet huren, dan gaat de bel. Ken de muziek niet, gaat stiller, het staat de hel. Is die de baas weer aan het jagen? Al stelt die Schumann weer stomme vragen, ik word aan het gek. Ik ga even gaan ze van mijn nek. Nu laten samen genieten, verleven niet, stress te vergeten. Wat gebeurt, zie maar morgen wel. Luister goed naar wat ik vertel. Vandaag telt hij alleen nog wel. Ja la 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 la. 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 Het is mijn jachten en jagen, al dat gezeik en dat klagen, ach laat toch gewoon. De tijd is te kostbaar om stil te staan. Weer gewoon hem heen en geven, nee niks dat helpt dus nog tegen, hoe kom maar op. 4 dagen